Hey, leuk dat je kijkt naar de serie Die Andere Vrouw. Ik ben Dianne Slijpen en ik ga op bezoek bij creatieve, ondernemende en inspirerende Limburgse vrouwen. Wie zijn ze, wat doen ze en wat kan ik van hen leren? Vandaag is dat Monique Derwig, oprichtster van Stichting Kumari. Monique, ontzettend fijn dat je tijd voor me hebt gemaakt. En voordat we beginnen starten we met een paar keuzes die je heel kort moet beantwoorden. Oké, ik zal proberen. Nederland of Nepal? Nederland. Nederland, oké. Kinderen of volwassenen? Kinderen. Kinderen, heel duidelijk. Honden of reizen? Reizen met honden. Reizen met de honden. Waarom heb je net voor deze plek gekozen? Omdat het eigenlijk in mijn achtertuin ligt. Want je woont Daar woon Ja. ik. En ik heb 40 jaar daar gewerkt. Nou, Dus in de achtertuin. En het is ook de plek waar we vanaf 4 december tot 17 januari in de kerk daar nou, een expositie rondom het thema uit liefde voor het kind gaan organiseren. waar is jouw passie voor kinderen ontstaan? Ja, ik weet het eigenlijk niet waar het ontstaan is. Toen ik zelf nog kind was, hè, toen was ik al juf aan het spelen. Daarna werd ik juf op Adelante met gehandicapte kinderen, waar ik 40 jaar gewerkt heb. En sinds 25 jaar werk ik al rondom Stichting Kumari, die projecten in Nepal ondersteunt. Ook projecten voor kinderen met een handicap. Door mijn liefde voor kinderen ben ik ook gaan kinderen schilderen. En mijn liefde voor kinderen ben ik gaan kinderkleding Verzamelen. gaan verzamelen. Oh, En toen heb ik de combinatie gedacht van kijk, als ik nou zo'n mooi mutsje heb uit India, wat is dan leuker om er een portret bij te maken van een kind uit India met zo'n mutsje. oh, ja, En dat zullen de mensen dus ook in de expositie terugvinden. Steeds weer kledingstukken met kinderportretten. maar je kunt dat ook allemaal, want je kunt dat zomaar even schilderen. Nou, niet even, Ja, dat maar... bedoel ik. Nee. Nadat ik gestopt ben met werken, heb ik les genomen, online, Nou, in Mexico City. in Mexico. Met een groep van bijna 20 mensen. 19 uit Mexico en ik uit Nederland. Maar hoe kom je in Mexico terecht? Omdat ik Patricia Gassman, haar werk is fenomenaal. Je bent oprichter van Stichting Kumari. Hoe is dat gekomen? Het toeval. Ik ging als toerist, 25 jaar geleden naar Nepal. En via kwam ik in contact met een kind dat gehandicapt was en niet naar school kon, omdat de ouders het niet kon betalen. Als je zelf juf bent en je werkt met gehandicapte kinderen, weet je hoe belangrijk onderwijs is. Ja. En heb ik dus gezegd van oké, dat was toentertijd 25 gulden. Daar kon een kind een hele maand naar school. Die kon onderwijs krijgen, eten en drinken en slapen. En toen dacht ik van ja, waar ben ik eigenlijk mee bezig? Als ik boodschappen doe, heb ik 25 gulden zo uitgegeven. Ja. En toen ben ik begonnen met dat ene kind, Kumari. Ja. Vandaar de stichting Ja. Kumari. En langzaam kwamen er steeds meer kinderen, tot in 2002 de stichting eigenlijk officieel gemaakt is. Zijn er hobbels geweest? Nou, wat je moet leren is dat als je in een ontwikkelingsland wil helpen, dat niet bestaat uit het geven van geld. Maar je moet leren mensen zichzelf te helpen. Dat kan zijn door materiële dingen te voorzien. Kinderen die naar school willen, zorgen dat er een school komt en dat er leermiddelen komen. Maar dat kan ook zijn door iemand een opleiding te laten doen. Ja. En dan open je eigenlijk een deur naar een betere toekomst. Waarbij wij heel belangrijk vinden dat ze zelf door die deur gaan en zelf actief zijn. Ja.
Hoeveel kinderen met gezinnen helpen jullie? Op het moment zijn we met 3 vaste projectpartners. Eén partner, dat is de oudste partner in Sanku. Daar zitten ongeveer een 35 zwaar geestelijk gehandicapte jongeren. In Banepa zijn 72 dove kinderen. En in Chapagaon in de 83 lichamelijk gehandicapte kinderen. En met die kinderen en hun gezinnen heb je contacten. Ja. Mooi. Ja. Maar het is ook mooi, je ziet kinderen uitgroeien. Nou, Sharda, een jonge vrouw, ook doof. En nu zelf leerkracht voor dove kinderen in de Mount Everest. Ja. En ja, dat zijn zo'n mooie dingen. Ja, je geeft iemand een leven. Ja. Prachtig. Ja. Wauw. Als je de mensen die nu kijken een tip zou mogen geven, wat zou dat dan zijn? Dingen doen waar je hart naar uitgaat, maar ook in je gewone dagelijkse leven. Dan doe je dat met zoveel meer passie, met zoveel meer drive heb je. En het maakt je leven gewoon veel waardevoller. Monique, dankjewel voor het hele mooie interview. Ik denk dat we heel veel van je hebben mogen leren. En de mensen kunnen opzoeken hoe ze kunnen doneren, toch? Ja, www.stichtingkumari.nl. Dankjewel.